Hallo Parkstad, dit is Erwin, we zijn in Heerlen en ja, het is december, dus mensen zullen vast bezig zijn met kerstcadeautjes kopen. Eens even kijken. Flink kunnen inkopen. Het gaat, ja. Wat staat nou echt op het verlanglijstje? Of niet specifiek, u ziet wat en dan, dat wil ik nog graag hebben. Ja, we nog een nieuwe tv, we nog gaan. Ik heb nog geen kerstinkopen gedaan. Nee. Niet? Wat is dit dan? Het zijn toch best veel? Nee, dit is voor mezelf. Oh, kerstinkopen moeten nog gebeuren? Ja, op de laatste dag, ja, zoals altijd. De laatste dag, de 23e? Ja, 22e, 23e. Maar is er dan wel nog wat? Ja, hopelijk wel. Dus, volgens mij is dan alles weg, of niet? Nou ja. Dan wordt het wat anders. Dan wordt het wat anders. Onder de druk versta je beter, hè. Ja, is ook zo. Is toch moeilijk nu? Dus, ja. Dit zijn kerstinkopen? Nou, een deel. Een deel? Ja. Ja, want ik zie een paar mensen die zeggen allemaal van ik ga pas op de laatste dag, op de 23e en zo. Dat kan toch niet handig, hè? Nee, precies. Nee. Dus u denkt wel van ik ga ze nu al halen? Ik ga nu al kopen, ja. Ja, ruim van tevoren. Ja. Ja, en is het een beetje geluk of zijn het incidentele aankopen? Een paar dingetjes voor mezelf en voor de kinderen iets en voor een vriend. En dan ga ik volgende week nog een keer, heb ik nog een dagje vrij, dus dan... Maar ik ga niet wachten tot de laatste dag, want als ik dan niks vind, dan... Is alles weg, hè? Wat u Dan wil. is het misschien weg. Ja. Ja, want wat is het? Het is een step? Een step van Cars. Ja. Zie je wel, een heel ruig ding, hè? Ja, hey, dat is... Een driewieler is geen Mickey Mouse, hè? Kun je nooit omvallen. Dat is Nee, geen Mickey Mouse. Nee. Dat is Lightning McQueen, hè? Dat, Ja. Dat is top. Heeft u al kerstinkopen gedaan? Nee. Niet. Dat moet nog gebeuren. Ja. Wat gaat u kopen? Weet u dat al? Geen flauw idee. Nee. Een cd of zo? Misschien. Ik denk het wel. Ja? Maar dan moet het voor de lieftallige vrouw zijn. Hè. Ja, dat is ook zo. Kerstinkopen kunnen doen? Ja. Ja. Is het gelukt? Ja. Of is het iets geworden, iets totaal anders? Nee, dat is gelukt. Waar u voor kwam? Ja, dat heb ik gevonden, ja. Al kerstinkopen kunnen doen? Ja, een beetje ja. Een beetje? Nou, ik zie toch al een aantal zakken. Voor de kinderen een beetje dus. En, Is het geworden waar u voor kwam of is het iets anders? ik ben al klaar dus. Maar is het ook waar u voor ging? Of is het iets anders geworden? Nee, waar ik ook voor ging en dat. Dus ik heb het nog alles bij elkaar, dus ik hoef niks meer te doen. Ik ben klaar? Ik ben nou klaar, ja. Ja, klaar voor dit jaar. Dus tevreden? Nee, ik ben tevreden, ja. Oké. Gelukt de kerstinkopen? Bijna klaar, ja. Bijna klaar? Bijna klaar. Nog een paar kleine dingetjes en dan ben ik Dat is netjes op tijd, hè? netjes op tijd. Hè. Hadden ze alles nog? Gelukkig wel, als je op tijd bent hebben ze alles nog. Ja, klopt. U doet dat slim. Ik heb veel mensen die gaan pas op de laatste dag. Ja, Dat is natuurlijk... het is zo'n stress. Hè. Dan ga je zo gestrest de kerstdagen in. Dat moeten we niet hebben. Nee. Meneer, is het gelukt met de kerstinkopen? Dat zijn geen kerstinkopen. Nog niet? Nee, dat is voor de geboorte van een babytje. Oh, dat is ook leuk. Ja, en de dat- kerstinkopen moeten nog gebeuren. Dus. Dat moet er nog gebeuren. Toch niet één dag van tevoren. Hij gaat toch wel op tijd, hè? Ik ga wel op tijd, ja. Oké, nou, succes, hè? Dankjewel. Hebben jullie al kerstinkopen gedaan? Nee. Wanneer gaat dat gebeuren? Toch niet één dag van tevoren, hè? Wel, ook al. Ik zeg, allemaal mensen gaan één dag van tevoren, maar dat is alles toch weg? Nee. Wat jullie willen niet? Nee. Nou mensen, dat is wel helemaal goed gekomen dit jaar met die cadeautjes. Iedereen heeft waar hij voor kwam. En nou ja, op naar volgend jaar. Tot de volgende keer.